Good morning, Sally en Elvis en Tyrone. Hé jongen, Racy, Rijntje en Dolly. And it rained a lot. They're just outside. Hey Dolly. Hey. Hey, there's the moon. Racy en Silke. In baan 234 Sannewietske, de ster geboren op 16 februari 2004. De vader is Mathies 504. Ze vlak de aanbieding in Keizer nummer 200 jaar sterrenwens. Ron de Rola, Johannes Eer Jasper, Fokker, yes, William, Hennaars. Hey. Oh. Glendy, Spidey, Daisy en Peach. Hey Peach.
Onderzoek aan nummer 4. Dat zal wel lang komen. Maar we zijn nog getraind, hè? There are all the horses except one. Because Spidey is over there. Woefke. We thought we'd do him without a halter, without the extra wire on his head. And now he escapes again. So I'm going to get him. Wat geven we dan rein? Je Spidey vangen. Ja. Dat is een halster? Ja. Goed zo. Spidey. Hé, hey, jongen. Spidey. Hey. Tja, hier kan het nog achter. Zo. Woefke. Ja. Ik denk dat hij er al best wel lang stiert, want hij had een best wel dikke buik.
Nee, het is een jonkje. Het is net een famke. Goed ding, jongen. Bedankt. De ponies. Hey, Daisy. Hallo. Daisy, Glendy, Spidey. And Peach. And they get some hay. There are the fillies. And there are the others. And I bring them in. Hey! Ja, mooi. Hey, Tyrone. Elvis. Rijntje, Dolly, Sally en Rijsie.